dan zien jullie, moeten we veel water of weinig water? Veel water? Genoeg water, ja? Niet te veel, niet te weinig. Want te veel, dan gaat het plantje dood. En te weinig gaat het plantje ook dood. Ja? Als je te veel zet, dan verdrinkt het. Dus gewoon een beetje nat maken. Ja? Zo. En nu gaan we gewoon lekker wachten, zodat onze bloemetjes gaan groeien. Ja. Zijn we er klaar voor? Ja! Dat zien jullie zelf. Oké, en denk eraan, we gaan ze goed verzorgen. We gaan er niet overheen springen, dat het niet gaat vallen en dan is er een zaadje eruit. Rahim. E waarschijnlijk kan je niet zo'n nodig van boeren in aan. Bom, we gaan nog passen over die maten naar uit. Passen rondo, passen otrumbana, pero no passen akinana camino nos maten aan. Bom, ga maar naar binnen.